Het veld luidt er op het erg mooi bij. En een paar dagen geleden liep het nog te vallen. Een pad van het evenement werd skrast, maar de wedstrijd en het VIP-onderdeel zo'n gewoon trok in. Maar een onhoudende Rijn maakt het dat toch onmogelijk. Het is gewoon heel jammer dat we het uitblazen moeten. En natuurlijk, dit is een grote aderlating voor u. Maar goed, het is wat het is. En het is komen zoals het komen is. Dus we doen er ook niks meer aan. De organisatie is botteloos, dat het net trok in kan. Haar plan is om in 4 jaar tijd de polosport op elkaar te zetten in Friesland. Vliendier water bij de eerste editie verlies draait. En dit hier binnen alleen nog maar kosten maken. Toch rint de toekomst van het evenement nog geen gevaar. Wij gaan gewoon terug en wij willen gewoon terug. En we vinden het leuk om te doen en we doen het maar draaien. En wij willen graag terug. Maar ja, wat als het Stakomier wegruint? Het bestaat niet dat het weer zo regent. Dat gaan we niet accepteren. Linksom niet, rechtsom niet. Dat bestaat niet. Dit mag 1 keer in de 10 jaar voorkomen, maar niet vaker. Dat kan niet. Financieel ook niet. Nee, net mogelijk.